Wat zit de Trajchtmoaka? Dus ik voor 2 weken een knipspraat spelen. Is het de tournament? Ik weet niet. Du? Johan! Hey. Hey. Dat net boy. Oh, genau. Komm nach. Ja, sagt die bloß hier durch. Nee, meine Kinder sind von der Lüge. Kinder! Stau sie! Sagt die durch. Meine Klocke ist so wahr. Dat je goed. Weißt du, was de Titel ist? Was jetzt? Lush. Dat verkilde. Nou, wat is aardig. Kriets dit boy. Stu mal ab. Stu ab. Doe maar een beetje gelijk stoen. Oh, dat dit boy. Ja, dat je maar niet hier Ja, ziet. ja, Ja. ja, dat is boy. Alright, zat die moet doen. Nou, wat wordt het? It's a family party, hey? Ja. Best met me. En dan weer dat zo zwaar. En dan kon er niks meer ophouden. En dan dat keihard naar me naar. Oh, dat dit boy. Oké, stoel maar op. Laat die door maar laten boek doen. Oké. Wanneer passiert dat al? 2 maanden, 3. 2 maanden. Hast een beetje lang gewacht. Waarom zijn wat ik kon doen? Ik wil hier mal, daar mal dessen Bein abheben. Dabei? Ja. Geh mal dessen aan. Dan is dit. Dat was vielleicht een beetje weiter. Oké, andere ziel. Oh, niet zo hoings. Oké. Oh, dat dit boy. Ik weet. Oké. Oh, mijn kinderen, wacht. Kinderen, stil dan! Nou, hoe wie? Ja. Dus aan. Oké, dit wordt een beetje weiter doen, oké? Dat dit boy. Oh, die besten schroeven, mens. Oké, ik wil hier een beetje rieten. Mens. Wat hast du alles gedaan, mens? Ja. Wiensla. Een heinenhain. Koolmijn. Oké, ik wil nog één ding proeven. Nu doen we bad fight in de heg. Oké, dit wordt zo wij doen, oké? 1, 2, 3. Oké, nu stoel maar op. Nu zal het beter zijn. Wat voelt zich dat? Is het beter? No. Is het ooier? Ja.
kom maar her. Waar we nog een ding prøven. Hier is maar din reden. Oké. Ik wil hier een ding prøven, dat wordt vielleicht zwaar bij doen. Maar het maakt einfach. Hier moet die oors. Kijk, ik wil die niet opheven. Ik wil wat eruit halen. Oké? 1, 2, 3. Niet zo beter. Ja. Ja, wat zie ik schuldig? Oh, wat aan moet passeren. Ja, hier is een 20. Dankzij. Hey. Hey, dit had je zelf gemerkt. Oh, dat is mooi. Sorry. This is gonna be really hard. Can you not add that in like later on? Yeah. The sound effect? Yeah. Was it too loud? Just get the audio now and then just throw the audio. Grab the audio now. Oh shit. This is gonna be... Okay. Weet je wat de klok is? No, dat weet ik niet. Kosten een basje wieder. Doof? Johan! Hey. Wel, zijn we aan het terug daar?